In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Natuurlijk en alle mensen die ons elke dag via sociale media van Extra volgen. De kijkers van Tele Curaçao, de kijkers van NOS TV op Bonaire. Maar ook een speciaal welkom aan de kijkers van Salto TV in Amsterdam. Vanaf vandaag zijn we elke werkdag ook in Amsterdam te zien en dat is voor ons heel goed nieuws. We hopen u op de hoogte te brengen, zo goed mogelijk, van al het nieuws hier van het Caribisch deel van het Koninkrijk. We beginnen met het nieuws. Werknemers Celicor in staking bij Malpaís. Dat is vanochtend gebeurd bij Curaçao, op Curaçao, waar werknemers van de vuilstortplaats in staking zijn gegaan. Tenminste, ze hebben een vergadering onder werktijd georganiseerd. En dat is een gevolg van een ruzie tussen een leidinggevende en een werknemer vorige week. Die is helemaal uit de hand gelopen. Dat is volgens de werknemers allemaal niet goed gegaan. Ze voelden zich niet veilig, ze voelden zich in die zin niet serieus genomen. En daarom werktijd, onder werktijd een vergadering. En dat leidde er weer toe dat er een grote file ontstond van auto's, pick-ups en trucks die vuil wilden storten, maar dat niet konden bij Malpaís. Slachtoffermoord bekendgemaakt. De politie van Curaçao heeft dit weekend bekendgemaakt dat de omgebrachte vrouw, die afgelopen donderdag op Westpunt werd gevonden, is geïdentificeerd als Francisca Arendel. Ze is onlangs 32 jaar oud geworden en woonde in Brievengat. Haar lichaam was in een vuilniszak gestopt en met touwen vastgebonden. De Extra meldde dit weekend nog dat ze moeder is van 4 jonge kinderen. Op Facebook schreef de vrouw op 17 februari nog een boodschap. Ze zei dat ze ziek was en waarschuwde iedereen om voorzichtig te zijn. Het onderzoek naar de moord is nog gaande. Toerist overleden bij Bahia Beach. Dit weekend treurig bericht. Bij Bahia Beach is een Amerikaanse toerist die was gaan zwemmen ter hoogte van Fort Bakenburg in de problemen geraakt. De ambulancepersoneel die snel ter plaatse was, heeft nog geprobeerd het slachtoffer te reanimeren, maar dat lukte niet. Uiteindelijk is de toerist overleden. Er zijn dit jaar al meerdere incidenten geweest met toeristen die zijn gaan zwemmen. Zo is op 15 februari een Amerikaanse vakantieganger gaan zwemmen bij Porto Mori, die niet meer teruggevonden is. En halverwege januari is een Amerikaan overleden, die is gaan zwemmen bij Klein Curaçao. Dronken chauffeur veroorzaakt ongeluk. We hebben beelden van de ravage die is ontstaan door een dronken automobilist. Afgelopen weekend raakte hij de macht over het stuur kwijt. Op de Schottengatweg. Hij knalde tegen lantaarnpalen aan en uiteindelijk eindigde zijn auto, ja, je kunt wel zeggen, in de vangrail. De man moest naar het ziekenhuis worden gebracht met een hoofdwond en interne bloedingen. De man zegt niet meer te weten wat er is gebeurd. Sargassum bereikt Noordkant. Nou, vorige week waren we de hele tijd aan het kijken of die olievlekken uit Trinidad en Tobago, afkomstig van een gekapseisd schip, ook de kust van Curaçao en Aruba zou bereiken. De kust van Bonaire was bereikt. Daar is in ieder geval bij Sorobon alles alweer opgeruimd, of tenminste bijna alles. Curaçao en Aruba stonden paraat, maar uiteindelijk is er geen melding gekomen van olievlekken. Wel heeft Curaçao van dit weekend te maken met sargassum en dat is onder meer bij Boca Labadera en Boquimangel. Het is nog onduidelijk of dit het begin is van meer sargassum aan de noordkant, maar we houden het in de gaten. Zo heeft het ministerie van Volksgezondheid, Natuur en Milieu aan de Extra bekendgemaakt. Huis afgebroken in Otrabanda. Tijdens de laatste carnaval was er opeens een bericht over een huis aan de Brede Straat die zo slechte staat verkeerde dat ze een gevaar opleveren voor mensen die er in de buurt zouden gaan staan of langslopen. Dit weekend is het huis helemaal afgebroken. Het gaat om Brede Straat 190 en 190A dat in zo'n slechte staat bevond dat er alleen nog maar kon worden gekozen voor het afbreken van het historische pand. En dat ziet u op de beelden. Dan gaan we naar brons voor Curaçaose atleten, als ik het zo mag zeggen. Want in de indoor atletiek, de WK Indoor Atletiek in Glasgow is afgelopen weekend een bronzen medaille behaald door de Nederlandse sprinters voor de 4 en 400 meter estafette. België won, Amerika werd tweede, maar Nederland dus derde. En opvallend is dat 3 van de 4 lopers Curaçaoënaars zijn: Lee Marvin Bonavacia, Ramsey Angela en Terence Agar.
Alleen Tony van Diepen, ook van het estafette-team, is dat niet. De tijd die de ploeg haalde is trouwens een nieuw Nederlands record. 3 minuten 4 seconden, punt 25. 2 jaar geleden behaalde het estafette-team ook al brons. Dat was toen tijdens de WK Indoor. Toen deed Taimir Burnett mee en hij is ook afkomstig van Curaçao. Laten we even gaan naar de break en dan zijn we zo terug met meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nós temos pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUMI. É único na Corsol. Por el año 2016, nós tínhamos planta de bloque mais grande de Corsol, Hess 1500. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloque e clenco na diferente color e forma. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Dan gaan we verder met de enquêtecommissie. Vorige week was er veel aandacht voor de enquêtecommissie HNO. Dat deed onderzoek naar de vraag waarom het ziekenhuis op Curaçao 200 miljoen gulden duurder is geworden dan origineel gepland. Daarvoor waren verschillende gesprekken, onder meer met verschillende oud-minister-presidenten, Ivar Asjes, Ben Weidman, Daniel Hodge, Stanley Betrian, Gerrit Schotten, andere ministers, andere betrokkenen zijn allemaal aan het woord gekomen. En de enquêtecommissie laat nu weten dat ze in de week van 11 maart, weer verder gaan. In de eerste week zijn de openbare verhoren van de enquêtecommissie gedaan en er is volgens de voorzitter al heel veel informatie gekomen op tafel. Er zijn 17 getuigen gehoord, elk hebben ze licht geworpen op wie op welk moment beslissingen heeft genomen. Maar men gaat dus verder volgende week en dan komen er meer betrokkenen aan het woord. De bedoeling is dat in april een rapport wordt overhandigd, maar of dat lukt is de vraag, want het gaat om hele lange verhoren tot nu toe. Maar in ieder geval, de enquêtecommissie gaat verder op haar ingeslagen weg. En dan gaan we naar Sint Maarten, want daar is vanochtend bekendgemaakt dat vorige week door de douane in samenwerking met de kustwacht in een container drugs is aangetroffen. De container was de haven binnengekomen en de douane had al een vermoeden dat er iets mis kon zijn in de container. Het is samen met de kustwacht een kijkje gaan nemen en daar werden 20 balen met drugs in de container aangetroffen. Dat gaat om ruim 470 kilo marihuana. Alle drugs zijn aan het Korps Politie Sint Maarten overgedragen en het onderzoek in de zaak loopt. De drugs zijn inmiddels vernietigd. En dan Passionistas, een hele mooie, goede organisatie op Curaçao. Die heeft de Kliko Challenge georganiseerd. En dat gaat om het bijbrengen van het belang
van goed omgaan met het milieu, met ons natuur, van recycling en dergelijke. Het is een mooi project waarbij uiteindelijk verschillende leerlingen kliko's mooi hebben versierd in samenwerking met kunstenaars. Evita Sanchez van Passionistas legt uit wat het project precies is en hoe je als kijker ook nog een rol kunt spelen in de winnaar van de Kliko Challenge. Nou, we zijn inderdaad de afgelopen maanden bezig geweest met de Kliko Challenge. En nou ja, wat houdt het in? Is een project dat is ontwikkeld door Stichting Passionistas. Nou ja, voor ik daar verder ga, misschien moet ik ook even uitleggen wie Stichting Passionistas is. Dat ben jij, hè? Nee, dat ben ik niet alleen. We zijn een stichting die we zetten ons in voor creatief ondernemerschap, over groei. En eigenlijk wat we vooral ook willen is dat we bepaalde belangrijke onderwerpen in de samenleving ook daar de aandacht aan geven. Dat doen we door middel van evenementen of projecten, waaronder dus de Kliko Challenge nu. Okay. En in de Kliko Challenge is dus een gezonde en schone natuur staat dus centraal. En we hebben dit project uitgevoerd in samenwerking met Celicor en Green Kids Foundation. En het project heeft 3 onderdelen. We hebben 5 AGO-scholen uitgenodigd om deel te nemen. En elke klas, of 1 klas van elke school, die kreeg les van Green Kids. Waarbij dus werd gesproken over waarom is het belangrijk om goed voor de natuur te zorgen. Over recycling, over duurzame alternatieven. Echt uitleg geven aan de leerlingen. Ja, echt uitleg geven. Hele interactieve sessies door Green Kids. Green Kids is een meester in geweldig lesmateriaal ontwikkelen. En ook gewoon op een hele leuke, interactieve manier. Per opleidingsniveau weten ze dat heel goed over te brengen. Dus vandaar onze keuze ook met Green Kids samen te werken. En vervolgens moest de school 5 leerlingen uitkiezen om hun te vertegenwoordigen in de challenge. Die gingen op excursie. Dus het was ook een manier, gedeeltelijk bedoeld als inspiratie. Maar ook gewoon eigenlijk om een beetje weer toerist te voelen. Dus zelfs ik heb genoten, de docenten hebben genoten, de studenten hebben genoten. En het was echt even een soort van Turista de Bobomis Isla. Lekker. Ja, nee, echt waar. Een beetje gewoon even weer een stukje geschiedenis, een stukje cultuur, architectuur en natuur. En dat is allemaal belangrijk voor Curaçao. Precies. En dat is zeker dat de jeugd dat ook goed meekrijgt. Ja, en onderdeel nummer 3 is dus de schilderdag zelf. Dus onder begeleiding van een kunstenaar konden de leerlingen een ontwerp verzinnen. En dus de kliko ook daadwerkelijk schilderen. Dus nu zijn de groene kliko's omgetoverd tot kliko-kunstwerken. En die zijn hartstikke mooi en de leerlingen hebben daar heel veel aandacht aan besteed. En de kunstenaars vonden het ook mooi. Maar nu zijn er ook nog prijzen te verdelen. Jazeker, dus eigenlijk is het ook nog eens daarbovenop een creatieve fondsenwerving geworden. Want aanstaande vrijdag gaan 3 juryleden, bestaande uit 3 van onze hoofdsponsoren, gaan de top 3 uitkiezen. En dan kan er 2000 gulden, 1250 of 750 gulden gewonnen worden. En dan hebben we als extra prijs erbij ook nog een publieksprijs. En daarvoor vragen we de gemeenschap om op onze Facebook of Instagram pagina Passionistas Community de video's te bekijken die de leerlingen hebben gemaakt. En dan leggen ze uit wat de inspiratie is achter de kliko. Je ziet ook de kliko van alle kanten. En degene die jij het leukst vindt, je favoriete kliko, om dat een like te geven en de video met de meeste likes, die wint dus de publieksprijs. En dan gaat 500 gulden naar de school. Evita Sanchez. En dan gaan we naar internationaal nieuws. We gaan naar Haiti, want daar heeft de regering de noodtoestand uitgeroepen. Zwaar gewapende bendeleden hebben afgelopen weekend de grootste gevangenis van Haiti in het centrum van Port-au-Prince aangevallen. Er zijn zeker 10 doden gevallen, maar meer dan 4000 gevangenen wisten te ontsnappen. De rellen die daardoor ontstonden op straat en een zeer gevaarlijke situatie hebben de regering ertoe geroepen om de noodtoestand uit te roepen. Dat is dus zondagavond gebeurd en dat geldt tot en met woensdag. Daar mag niemand tussen 6 uur 's avonds en 5 uur 's ochtends de straat op, afgezonderd van hulpdiensten en pers. Volgens de plaatselijke media stichtten de bendeleden eerst branden in de nabije omgeving van de gevangenis en voerden ze na met behulp van drones een aanval uit. Het was een zeer volle gevangenis en bijna alle gevangenen zijn eruit gevlucht.
Er is sowieso een chaotische periode aan de gang in Haiti met veel geweld. De noodtoestand moet iets meer rust terugbrengen op het land Haiti. We houden die situatie voor in de gaten en natuurlijk al het nieuws hier op het Caribisch deel van het Koninkrijk. Ik wens u een hele prettige avond, dag, nacht, middag, wat u ook nog voor ogen heeft. Als u naar Facebook gaat, volg ons dan. Bekijkt u ons via Instagram. Klik dan op subscribe, op abonneren. Dat is voor ons prettig om te weten wie er allemaal naar Access Journaal kijkt. Tot morgen, een prettige dag. Tot ziens. Dag.